met de broek, 32. Hey. Wij hebben hier vandaag de zomermarkt. Hier in Kollum in het centrum. Dat is tot 9 uur vanavond. Prachtig mooi weer natuurlijk. Dus 33 graden. Dus ik denk dat op dit moment bij het water nog iets drukker is. Maar goed, de dag is nog lang. Maar voor de rest is het op zich gezellig druk. En wel je drukte hier. Ja, wel leuk. Ventilators en een hoop water drinken. Dat is het allerbeste. Ja, de meesten staan toch redelijk in de schaduwkant volgens mij. Dus ik denk dat dat wel een heel groot voordeel is inderdaad voor de standhouders. En er is wel een hoop schaduw hier gelukkig, dus het valt met. Maar het is flink warm, ja. Ik ben blij dat hier weer wat te doen is. Anders wordt het ook zo'n dode boel allemaal. En ze hebben dus het hier prima geregeld. Dat kan niet beter. Iedereen houdt hier goed afstand. Dus. En de keuze op de markt is ook weer heel goed. Ja, het is zomer toch? Dan willen we ook zomerse temperaturen, dus voor ons niet klaar.